Hoe moet hij hier nou op oefenen? Wij hebben de hele week jongens in de sport al bezig geweest. Wat oefenen. En dan met de trommel, hast je mij naar huis aan? Ja, ik ben eigenlijk nog naar de muziekschool geweest om een roffel te leren. Maar ja, nog hebben we maar één stokje. Dan maak maar door de handen bij. Dat wil ik worden bij. Geweldig. Succes aan. Ja, dankjewel. Wij winnen. Ja, echt. Waarom win je hem? Wat wie nou de gouden tip? Wat is de gouden tip? Goed die stok bij te houden. En misschien beter voor het scheppen? En beter voetscheppen. Ja, dat weer. Succes. Hè? Ja, bedankt. Heerlijk. Wat een spektakel hebben we hier in Dokkum. Geweldig, hartstikke mooi. Dit is eens in de 4 hier dat we dit soks organiseren. En voor het allereerste keer nou, drakenbootrace in Dokkum. Prachtig mooi. Grote publiek, prachtig mooi waar, daar doen we het voor. Je meent dit net mooi weesje, kind zo. Absoluut net, nee, absoluut net. Dit is voortreffelijk. Dit hier heb ik net verwacht dat het zoveel publiek zou wezen. En ik net dat er zoveel mensen zich voor de eerste keer zouden opgaan voor dit spektakel. Hoeveel teams zijn zich op, joh? 12 teams gaan zich opjoen. Ja, dus en er gaan 16 in boord. Dus dan nou ja, gaat over de 200 mensen hier op elkaar te staan te wachten dat ze mij roeien. Nou, kansloos ten onder dan won. Zijn tweede. 2 boorden en je bent tweede. Fijn, hè? Ja. Wat gaat er mis? Wat gaat er mis? Jouw analyse. Ja, wij hebben de zinnen hier winnen. Daar kwam het van. Maar dat hier in die oren nek. Zinnenbril moest op. Ja, en die is net mij. Vergeten. We gaan een omgeving zien dat er toch wel animo voor is. En nou, Colum doet het al een x-aantal jaren. En wij dachten dat moeten wij ook eens doen. En laten wij nou de primeur in Dokkum doen tijdens stadsfeesten. Wat mooi aansluit op het evenement van de Admiraliteitsdagen wat morgen begint. En we zeiden van nou, we zullen wel hoe het komt. Nou, en het verbaast dus. Het is prachtig. Positief. Heel positief. Zag je allemaal is dat boordje terecht bij net? Dat lukt niet wel. Handbord oefenen? Handbord oefenen? Maar heel goed oefenen. Droeg oefenen. Droeg oefenen? Ja. Ja, dat wordt hem joh net. Nee, dit wordt wie het oefenen. Maar er helemaal niks. Wij gaan ervoor. Dat is de spirit. Dat is de spirit. Raadsma ijzersterk. Yes. Goeiedag! Nou ben het al in Flintstones, maar dat is wel een hele gekke Ja, wij hadden Wilma en Boelma er ook bij. Ja, bleek je. Waar is die nou? Nou ja, ik weet niet. Nou, daar hebben we net mijn naam. Die zit in de bands nog steeds. Ja, nee, maar we gaan oerkracht en dan krijgen we haar intelligentie nodig. Ja, daar hebben wij mee. Handbord oefenen? Nee, maar dat? Ja, je maakt er soms beloftes doen om een boord vol te krijgen. Vind je het spannend, Jan? Ja, want ik vertrouw ze net.